jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. De streepmakers hebben ons voor de dik eruit hellen. Dat nou is het er stien en zo'n. Het is mooi met watje. Maar dan moet dat hek wel even aan de kant. Ja. Tonke mandje altijd bleer. Tonke meiding krullind heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Streetmakkers. Er komt een vrachtwagen de straat inrijden. Tomke, wat maakt die vrachtauto bij u zien in streten? Ik weet het net. Kom, we gaan naar Boetenta. Dan kunnen we zien wat er doet. Romke en Tomke draven naar de dik. De laadbak van de vrachtwagen gaat omheeg. De klep gaat open. Er roegelt een grote zoon op een stoepen. Wat een protte zoon! Kijk even mooi in watje. Cornelia komt er ook bij. Ze zaait... Dat zoon is net voorbij, hè, Romke. Daar toch eens wat oors mij. Wat dan, Cornelia? Hé, ik jij een trekker. Kijk komt hier rek heen. Wat betieren. Ze zullen de stem nu te dik heljen. Overal zitten Jippe koelen en die met de voet. Er komt ook nog een busje om. Daar stappen een paar man uit. Ze haar grote scheppen in de hand. De man beginnen dadelijk te graven. Al gauw zit er een groot gat in de dik. Dan wordt de trekker starten. De grieper doolt alle stenen uit de dik. Hij smiet ze op een bultendel. Ze maakt je de dik heel wel stikken. Nee. Want de man had je de dik skilt ook weer, hè? Dan is hij weer als nee. Cornelia gaat in de huis. Tomke en Romke blijven bij de man. Ze willen zien wat ze doggen. Even later komt Janne Joe er ook bij. We krijgen een dik aan de joe. En dat alle stenen eruit binnen, smieten de man zo'n op de dik. Zullen we even mij helpen? Ik had wel een krode en een scheppen. Oké. Tomke riet de kroorde naar de bult. Janne Joe schept hem vol zand en dan kroorde Tomke hem naar de man. De man ben blij dat Tomke en Janne Joe mij helpen. Ze hebben volle oude kleer. Letter stampt een van de mannen het zoon aan met een zwier apparaat. Oren lezen de stenen werd te plak. Aan het eind van de middag zette de man een reet met wiet stek midden op het dik. Voor het gat in de dik. Ze kenden het niet meer langs. Dan stappen de man in het busje en rieden voort. Waarom houden ze nou op? De dik is anders nog net klaar. Ik denk dat ze morgen weer verder gaan. We kunnen ze wel even helpen. Als wij de stenen in de dik lezen, hoe ze morgen net meer zo volle te dwaan. Ja, goed, dat doen we. Tomke en Janne Joe heljen beide een steen op. Ze sjouwen naar de dik en lezen hem in de oren aan. In een betinkt Janne Joe wat oors. Tomke, we kunnen wel een huisje van de stenen bouwen. Ja, dat is nog volle mooier. Maar dan moeten we wel een hele protte stenen hebben. Dus ik kan wel in mijn kroorden. Zo. Even later komt Tomke al met een kroorde vol stenen aanrieden. Ik zet het stek wel even aan de kant. Dan kist er beter los. Zo. Ook gauw ben ze druk aan het werk. Tomke helpt de stenen op en Janne Joe bouwt de muren van het huisje. Romke helpt ik mij. Hij is aan het graven. Hij maakt een kip gat in het zand. Ja, ik raam een fever bij het huis. Van de eitjes. We kunnen wel een paardje naar het huis, meidje. Ja, en een toer. Een hege toer. Dat is de tjerke. En dan moet ik een stek om het huis heen. Hè? En een tuintje met mijn bloemkes. Ik hel je de bloemkes wel op. Het wordt prachtig daar op het dik. Maar dan wordt het juster.
Eten. Janne en Tomke mat in de huis komen. Eten. En op bed. Morgen gaan we weer verder, hè, Janne? Ja, en dan maken we er nog volle meer bij. Winkels en zaan. Ik kom morgen gauw bij die. Tomke, Romke en Janne gaan naar huis staan. Tomke en Cornelia komen bij de etenstafel. Als ze zitten te eten, jaren ze in één piepjende ban. Huh? De remmet in heel vol. Wat is dat? Het komt bij de diekwai. Is er een botsing? Maar de kinderen is net hier los. Nee. De dikke stikken. Oh, dan moet Tomke in één aan het stek denken. Oh jee, dat zit nog altijd aan de kant. Net meer voor het gaat. Het stek. De auto's die het zien nu huske aan. Gauw, naar boeten daar. Tomke springt van een stoel. Hij draaft naar de deur. Oh, wat is toch in, Tomke? Het stek zit er niet meer. Ik moet het stek weer omzetten, anders rieden de auto's in het gat. Huh? Cornelia giet dadelijk met Tomke mee naar boeten. Tomke dwat haast net te sjen. In de auto stikken. Hij jet een motorbrom. Een auto stiert met de voortschillen in het zaan. Och, heen. Er is een auto in het gat reden. Hij kan er net naar uit. Ik moet maar even helpen. Cornelia giet voor de auto staan. Ze truwt er vol zin aan. De auto beziekt het achteruit te rijden. Hij bromt heel goed. Dan riet er achteruit en stitteren we met de chillen op een stien. Bedanken. Ik wist net dat hij dik steken weer. Gelukkig in de auto nog heel. Oh, en het huis keek. Oh, gelukkig. Cornelia zet het stek weer voor het gat. Zo. Nou kunnen die geen ongemakken meer barren. De orendijs komen de mannen weer om. Ze brekken het huske en de toer af en lissen de stien in de dik. Het stek in voort. En de auto's kunnen wel aans. Maar Tomke en Janne vinden dat spietig. Nou, is huske weer volle mooier. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voort ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Ja. Eten sieren. Eten sieren. Eten sieren. Eten sieren. Eten. Eten sieren. Oh, sieren. Hij hoort het eten. Hij had een schelpje voor. En als het niet lekker is, eten wij ook. Ja, ik zie je daar wel hoor. Ik ook wel. Ik ook wel. Ja. Ja. Pier, je gaat maar eens naar je lezens naar het loon met druwzaan. Als dat nou was het toek is. Gelukkig is Marieke ek mij. Jakkes, Baromke. Pier en Marieke's jonge zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Weer een krek leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fransen, elke rij, kom maar mooi. Fransen, elke rij, kom maar mooi. Drieuwzoon. Het is striemen waar. Het ruint dat het eerst. Maar de jouwe Pier en Marieke niet om. Pier had nije lezen kregen en die kiest net uitproberen als het mooi waar is. Dat ze ploeskje tot de diepste plassen en ze hadden gerusten willen. Tja, hier is het lekker sompig. Dit loon had ze kreklin opspuiten. Weken trekken ze het nou. Kille je net die wijzakje? Valt wat daar. Kom mee. Lekker tritsig. Grutte stappen. Dan binnen wij er samen terug. Het zoeg het.
Ja, machtig. Ik zit er onder Ankelstein. Ha, ik ken waarom je, hè? Ik doe het verder. Astrid je weer vast. Dat kan net. Het is alleen maar wat weken blapsen. Kom nou, we willen haast behelpen. Nee, ik ken het verder. Ken nou maar. Bange schieter. Marieke rint weer om. Maar Pier ploeg het verder. Maar dan? Hé Marieke. Kom even. Ja, Amahula. Mooi net. Mas mij helpen. Ik zit vast. Echt? Hier moet tocht. Kom deze kant dan uit. Net. Mijn leersen, ze zitten vast. Het wetter rint er al in. Nee, hè? Kun ze dit loeken? En dan? Op sokken je rennen. Kroepen. Maar kroepen. Ons rekken staan al vast. En mijn leersen dan? Zitten litten. Die best kwijt. Eigen schuld, dikke bult. Helt op sokken. Het goelen stiet Pier naaier als het leidje. Maar Marieke had gelijk. Er zit niet oors op. Kroepende waai slacht het hem om uit de druwzoon te komen. Smarg, dwaal terug wiet en zonder lezen komt er weer thuis. Wat zou hij ervan zeggen? Nou, dat weet er gauw. Hoi Heid. Hoi. Jongen, wat sjost eruit? Waar ga je hem in de vredesnaam zitten? Het wie wat modderig. Wat modderig? Dan kost er wel lang uit die lijn, ha? De lezer zit vast in de modder. Dat ik nog. En waar had ze nou? Die lezen? Die zitten nog in het drek. Nou mat het net maler. Die nije lezen? Hagelnij winnen ze. Je moet die maar je heel wees af fratsen. Kan Heid ze de weer uithelje. Ik meid ze wel weer kin. Nou, ik zal zien. Eerst de wat klein maar aan. Om mijn wetterpak nog beter. Ik ben wel mooi klein met hem. Harre krammelen. De band brengen Hyde naar het opspuitenloon. Zelfs bleef ze aan de kant staan deze keer. Onder een paraplu. Pier zien Hyde bagger het naar het plak dat de lezen nog in de modder zitten matten. Maar hij kan ze nergens vinden. Jere! Verder! Verder! Derde! Nog verder! Nog verder! Pier zien Hyde is al volle vierdere druwzoon opzomken als werd Pier vast zitten had. Ineen jaren de band een gallop. Ze sjoggen hoe de eerme man stadig wijszak het in de blabze. Alleenig zien boppen aanstekte nog uit. Wild zwaait er maar de jermen om hem heen. Heid? Je zak het erin! Die maakt het waan! Help je! Help! De politie. Nee, de brandwacht bel je. Kom gauw. Ik wil je. Je doe maar naar huis. Doe gauw. Bel je. Help! Nog geen 10 minuten later komt de brandwacht al omvliegen. Pier zien Hyde is gelukkig net verder wijszakken. Met help van jedders en mijn man en macht loeken ze hem uit de modder. De man van de brandwacht spuit je hem de meeste modder van de kleen. Terwijl terug wierd en triljend van de kjeld stiet Pier zien Hyde tussen haar in. Bedankt, man. Dat je hem er zo gauw bij win. En dat je mij eruit hellen ha. Joh, mij die baan wil bedanken. Die winnen zakt ook om u dadelijk te waskoggen. Hoe die een baan? Ja, sokkenbaan. Daar hebben we wat aan. Tik in maar. Nou ja. Ja, zij hebben wel een plumpje verzinnen. En dat ken ik van jou net zissen. Want eerlijk zijn, vind ik het wel heel dom van jou om op dat druwzoon om te rennen. Jou bent net zo'n goed voorbeeld voor deze baan. Ik zou maar skam je, had ik jou weer. Nou, hoi! Ja. Weeën. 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 Pap zwemt in holen. Ik word met die nest. Ik zit in het bos.
Nee, hart went in bos, leeft ze maar mooi naar west. Fox went in noorden, ikon went in nest. Hart went in bos, leeft ze maar mooi naar west. Niet weer, hè? Nee, niet weer, hè? Ja. Rinnen, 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 waar mat wij hinnen? Rinnen, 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 daar mat wij hinnen. Zwart, wit, hele brede strepen. Zwart, wit, hast u het begrepen? Het is geen giraffe, leeuw of olifant. Wij rennen oer een zebra naar de andere kant. Rinnen, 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 waar mat wij hinnen? Rinnen, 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 daar mat wij hinnen. Daar mat wij hinnen. Daar mat wij hinnen. Wij pakken. Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.